hoe wie het hier, maar mijn mandje. Vind je het wel beter? Oh, gelukkig. Even zien, doe eens mijn snapjes. Oh, wat schattig. Ik heb er nog hier. Ah, een poes ophalen. Ja. Hey. Ga lekker in het film. En maak je maar zo zien hoe grut had onze hemdjes al binnen. Hier zit ik in. Hallo. Maak maar eens even zien hoe joekels. Ik heet een film, jongens. Nou, Ildo is oer een paar nachtjes zitje. Dan werd ze 2. En wij voor haar dit hellen, een keukentje. Ik zal er vast even een begintje met meidje. Zien hoe ver ik kom. Ik ben net de meest handige persoon. Dus ik zal zien als het me slaat. Ja. A few moments later. Helaas. Keukentje wordt nou net. Ik denk dat ik dat jong